Vandaag zijn we uitgenodigd door de Hunebedloop in Barger. Wij gaan hier de 10 kilometer lopen langs de Hunebedden. Ik ben heel benieuwd. Ik hoop jullie ook. Wij gaan op zoek naar de start en ons startnummer. Nou, ik heb de plek al gevonden waar we ons startnummer kunnen halen. Dit is in de kerk. We gaan nu even naar binnen toe. We lopen nu de kerk in. Ik ben zeer benieuwd wat voor startnummer wij krijgen. We gaan het zien. Rossing. 901 hoor ik, jongens. Jan Rossing. Dit gaat hem worden. Wij gaan hem bevestigen en we zien elkaar bij de start. Tot zo. We lopen even een beetje rond en we komen dan bij Rosso's Running Channel terecht. Hey, goedemorgen. Goedemorgen, we zijn er weer. Ja, en wat gaat het worden vandaag? Het gaat vandaag de 10 kilometer worden. Ik heb vorig jaar heb ik de 5 gelopen, dus nu gaan we de 10 erop zetten. En ik hoop dat het een prachtige run wordt. Het is al lekker zonnig, dus ik denk dat het hartstikke mooi gaat worden. Hey, dat heb je mooi geregeld, joh, door dat zonnetje erboven. Ja, ja, dat heb ik zelf geregeld. Ik werd vanmorgen wakker, ik heb de zon geroepen en hier is hij. Hey, vertel eens even, wat is dat? Rosso's Running Channel en waar kunnen we jou zien? Rosso's Running Channel is een YouTube kanaal en het enige wat ik doe is hardloopvideo's volledig opnemen met een headcam. Ik heb een sidecam bij me. En deze zet ik op YouTube, meestal een dag later. Ik ga hem even mooi bewerken. Ik zet wat voorfilmpjes in. Leuk eindfilmpje. Met lekker drankje erbij. En ja, mensen kunnen genieten van, nu is 10 kilometer, dus een uur film. Mooi, hè? Ja, ik vind het prachtig om te doen. En ja, je kan mij vinden op YouTube als je het invult. Rosso's Running Channel. En dan kan je alle mooie video's gaan bekijken. Ik heb er al ongeveer 150 gemaakt nu. Ik heb laatst eentje gezien. Dat was de berenloop op de Schelling. Schitterend natuurlijk. Ja, die was berenzwaar. Dat was hagel, onweer en regen. En dan ook nog de halve marathon, mijn allereerste. Maar het was een prachtige loop. Die ga ik zeker overdoen dit jaar. Nou, hartstikke mooi. En geniet ervan hier. We hebben een prachtig mooi parcours. Je gaat op en neer de Hondsrug. Dus wat dat betreft moet er ook nog even stevig worden geklommen. En je komt dan langs het grootste hunebed van Nederland. Nou, prachtig mooi toch? Ik vind het prachtig mooi. Hartstikke, hartstikke mooi en hartstikke bedankt voor deze organisatie. En wij gaan ervan genieten. Hartstikke mooi. Succes vandaag. Dank u wel. Dank je. Nou. Ah.
Nou jongens, de run gaat nu beginnen. Geniet gezellig mee. 10 kilometer Hunebedloop. En ik zie jullie bij de eerste pitstop. Hey Arie, je doet je goed in. Hey, kijk hier, joh, kom maar naar je naam. Hey, zoek er naar je naam, man. Ah, gewoon voor snel maar, hè. Oh, wat mooi is dit toch. Je blijft nog even, hè. Ook even voor de vijfde.
prachtig hier, jongens. Allemaal om te zien. Omgeving Barger. Mooie landerijen. Allemaal hardlopers. Ze stormen me voorbij. En ja, het is ook een prachtige, prachtige warme dag. Volgens mij is het een graadje of 16, 17. Voelt op dit moment aan als 25. Maar ik heb er zin in. Het is een mooie dag. Het is een mooie loop. En ik ben benieuwd wat voor eerste hunebed we gaan zien. Ik zit nu net op de 4 kilometer. En we gaan nou de bebouwde kom weer een klein beetje in. Nou, geniet met me mee, jongens. En wij gaan hier een prachtige, relaxte video van maken. En vergeet niet eventjes abonneren, liken en druk op dat belletje. Tot zo!
times have I fallen for your every promise you never deliver? How many times are the words that you said had me mixing the sweet with the bitter? But I know what you're saying, no need, no explaining. You're making me shake and shiver. You're shining your shoes, but hey, I got news. I ain't falling for all of that glitter. This time, as ready as I can be. This time, I'll be running free. Ach kijk, daar is je weer, mijn meest favoriete onderdeel van het op de helft zijnde van de run, het drankpasje. Heerlijk! Wat staat er op het menu vandaag? Een lekker glaasje water, zeg maar bier zonder smaakje. Proost hè! Proost! Nou, we gaan deze even heerlijk opdrinken. En dan hebben we nog minder dan 5 kilometer te gaan. Nou, wat ik al zei, deze run gaat hartstikke lekker. Ik geniet er ook behoorlijk van. Het is een lekker zonnetje, heerlijk. En ik heb er weinig meer over te zeggen. Volgende week gaan wij richting Emmen, my hometown. Dan gaan wij de muur van Emmen beklimmen. Dat is op zondag. Dus ik denk dan volgende week maandagavond de film online. En dat wordt er een, 160 treden omhoog, dan ga je rustig omlaag een straatje af, bochtje maken en weer 160 treden omhoog. Dus dat wordt een zeer zware run. Nee jongens, ik zal je niet langer vervelen, ik zie hier een paar hunebedden. En we gaan dat eens even bekijken van dichterbij. My heart is rising. I'm taking it step by step. I'm running. Kijk, hunebedje D21, D22. We wijken even van het parcours af natuurlijk, om hiervan te genieten. En hier zie je hem staan. Het hunebed. We gaan er even omheen. Kijk eens. Hunebed D21, D22. 22. Nou, leuk om te zien. En zo zullen we er nog wel veel meer tegenkomen. Nou, wij gaan mooi weer achter de groep aan op richting het volgende hunebedje. Volgens mij zie ik alweer één in de verte. Dit worden veel pauzes. Jongens, tot zo.
Secrets for way too long. This can't keep going on. With every lie, they keep on hurting you. Getting away with everything they do. This can't keep going on. Oh, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. We'll do this together. No, you're not alone in this. No, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. They can't run, they can't hide. We won't stop until they're down. Gonna find them, la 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 la. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. They can't run, they can't hide. We won't stop until they're down. We'll be running with the lions, lions. You're not alone in this. We'll do this together. No, you're not alone. Right out my life. Look at where we are now, baby. Only blue skies ahead.
feeling our history. So close I can't touch it. I just can't stop thinking about us. Make back when we make it out in my room. Nobody had a clue. Sneaking out past curfew. We were only 17. Didn't say I love you.
Jongens, kijk nou eens. Prachtig, mooi groot hunebed om te bewonderen. Kijk er maar eens even naar, jongens. Ja, jullie kijkers in het westen snappen niet wat het is, bultjes stenen. Maar wij Drentenaren zijn er uber trots op. Hoe hebben wij die stenen kunnen verslepen vroeger? Niemand die het weet. Of misschien wel iemand die het weet, zet het in de comments. Nou, ik zag ook... even slikken. Ik zag ook dat het nog maar 1,5 kilometer is. En dan zijn we alweer op ons plek gekomen. Nou, zullen we die eens even doortrekken? Ik ga het proberen. Ik zeg, jodel! Ilona, je staat er eindelijk een keer af.
Yo! En we zijn er bijna bij de finish. Nog een paar honderd metertjes. Zwaar. Zeer zwaar. Moet ik ook nog een ommetje maken. Oh, gaan we maar doen. En daar zie je hem dan al, de finish. We zijn er bijna. Jongens, trek nog even een sprintje. Sprintje, sprintje, sprintje. En dan, dames en heren, hier deze man. Nee, komen we? Jan Rossing uit Emmen. Hij heeft het yes. hele parcours gehaald. Genomen. En Arie de Boer. Je moet even met die jongen gaan praten en vragen of je die film die hij heeft gemaakt op jouw website kan zetten. Is al lang geregeld ook. Dat is al lang geregeld. Jan is nou, oké. Okay. Hartstikke bedankt. Harm bemoeit zich overal mee. Hij bemoeit zich overal mee. Ja, maar dat geeft allemaal niks. Wij okay. gaan in ieder geval naar de afsluiting. Ik spreek jullie zo. Yo. Hier naar het nummer 1028 hebben we dan Bill en Brent. Dat was hem dan, de Hunebedloop 2023 en dan de 10 kilometer. Een prachtige run, een redelijk zware run. We zijn vele Hunebedden hebben we gezien. De D21, D22 kwam ik voorbij. Ik heb even een klein ommetje gemaakt, dus daarom ook iets meer dan 10 kilometer. Ja, ik was er helaas vorige week niet bij de Tulpenloop in Seksbierum. Dat ging vanwege dat ik nog behoorlijk last had van de voet en van de knieën van die halve marathon Vlieland van 2 weken geleden. Daarom die Koningsloop, ook de 5 kilometer. Niets aan te doen. Waar wel wat aan te doen is, is op mij abonneren. Jongens, vergeet eventjes niet. Eventjes abonneren, wat ik al zei. Like deze video en druk op dat mooie belletje. Volgende week zondag gaan wij naar de Muur van Emmen. Dit wordt een gigantische zware run. Wij gaan hier vanaf beneden helemaal boven de muur op, via de trappen, 160 treden. En dit 2 maal om de 5 kilometer te redden. Ja, we gaan zien hoe dat gebeurt. En daarom heb ik ook maar voor de 5 kilometer gekozen. Voor de rest heb ik hartstikke veel dorst. En we zitten hier bij restaurant De Wemen. We hebben hier een paar heerlijke gratis drankjes gekregen van de prachtige organisatie van de Hunebedloop. En ik heb hier dus voor mij, en we gaan eens even kijken, we draaien het glas, de Gerardus Wittems Kloosterbier. Kijkt u eens even. Nou, ik heb geen idee hoe die gaat smaken. Er staat ook niet hoeveel erin zit. Maar we gaan er wel heerlijk van genieten. Jongens, ik zeg proost. Even proeven hoe die smaakt. Het is een beetje een bitter biertje. Maar ja, naar een run smaakt elk biertje lekker. Maar hier zit ook nog wel een lekker zoet smaakje aan. Het is een beetje bitter zoet. Het is wel een aanrader. Ik, vooral de lekkere zomeravond, de Gerardus Wittems Kloosterbier. Nou jongens, ik ga er lekker van genieten. Wij zien elkaar volgende week weer bij de volgende run, de Muur van Emmen. En vergeet je ook even niet in te schrijven voor de 38e Drenthe Loopfestijn in Klasineveen. Ze hebben nog mensen nodig. Het plaatje staat hiernaast. Even inschrijven jongens, 5 kilometer, 10 kilometer, wandelen. Maakt allemaal niet uit. Ik zeg, geniet van het weekend, geniet van de week, geniet van het leven en tot de volgende
Rosso's Running Channel. Proost!